Intro, intro, en het was Vlaams en we weer bij hun stuk, of een entree. Ja, nu naast. Nou, Monique, als iemand is juist in een marshmallow uitgebrand. Oh. Goedemorgen gasten, we zijn weer met een nieuwe vlog. We zijn juist water. Kijk, ik wel goed geslapen eigenlijk in die tenten. En ja, dat is een keer gisteren. Ik was 6 uur voor water. Ik heb nog 2 uur in mijn bed moeten liggen omdat poes nog niet wilde hip staan. Maar goed, wat is water. Ik ga hier chocomelk maken met mijn waterkoker. Dan kun je erin niet zien, maar mijn waterkoker staat daar. En 7 tassen koffie voor mijn poes, dat is goed water is. Ja, dan doe ik het eigenlijk. En vandaag gaan we naar een skateboardshop en naar een weer niet erop willen, maar een springkasteelpark. Boing, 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 dat eerst is het. Allee, salut, tot ze bit, als ik mijn host nee, dat we een beetje proper eruit zien. Ja. Voilà, we zijn host naar gekomen, als je kan zien, mijn haar is eerst ondertussen al opgedroogd. Maar ja, kan ik zeggen, nee, ik was ook host naar gekomen, naar gekust. En Kimberly, 3 uur nodig voor haar te schminken, hè. Niet normaal, hè. Zeg, wow, met 2 uur kwam ze toe. Ik kan een keer angst zien, dat is hier dus een cold start en wat gaan we er nu doen? We gaan naar de snowboard achter de skatewinkel. Is zo niet, maar ja, een cold start dat is ook een schoon niet. Hopla! En kijk er hier zijn, wat we er hier ook kennen. Zo een kaart dat we hier moeten parkeren. Maar we gaan een keer angst in, ja, dan gaan we wel starten. Hopla! Hey! En nu moet je meest een beetje laten warmen draaien en toen kun je goed gaan zien. Maar ja, dat is hier een rustig domein, dus we ook stellen zijn. Ja, hoe doen we dat? Wij zijn dus gaan winkelen naar de skateboardshop. Wat hebben we gekocht? Natuurlijk. Maar hier kan je demonstreren. Hier zijn. Zo! Ja, 3 paar. Ja, dat komt lekker verdelen uit. En ja, ik vond dat wel een eerste van dat ik weer te zijn in de winkel. Want wat hebben we nog gekocht? Of ja, mijn poes heeft dat eigenlijk gekocht. Kun je hier zijn. Hebben we een skateboard. Van de Batman, moet ik even kijken. Hé, wat zijn wij planken? Koffie wordt open. We zitten hier met spoten, dus ja. Mijn poes heeft hier een skateboard gekocht, we gaan er zeker eens net breken. Ik heb een skateboard, ik weet niet of je dat weet van vroeger. Wat een hele goeie, maar ja, je ligt dus. Dus dat is eigenlijk een heel trieste verhaaltje. Maar zwart, we gaan dat wel een keer doen. Later toen gaan we skateboarden. Nu gaan we het wat doen en toen gaan we kijken naar het springkastelenpark. Ik ben benieuwd. Allee, smakelijk en tot ze bitten, ja, moet ook maar het wat doen bij dat een filmpje. Heel wassen, kun ik hier zijn, een broodje van de panos en poes is al begonnen. Ja, kijk wat dat er hier zit. 1, maar het is raar, hè. En daar een tring, en hier een kanaal. Ik zeg dat het hier echt een goede vibe is. Ja, we zien hier een Jump Sky. Dat is geen andere Jump Sky, maar moet hier kijken. Dat is dus een springkastelenpark. Ja, wat raar is, maar ik kan eerst een bek voor doen. Kom. Ik weet niet of je ogen kan springen of niet, maar wel van is een bek voor doen. Ja, mijn ebro een. Dat is hier wat anders op Jumpa Square, wel hoe noem je het? Hoi! Kijk eens, ziet het erop. Start! Ga maar starten. En kun je nog volgen? Ja. Oh shit, luister. Ze doen hier zo staan met een blauw bandje. Moet je klaar maken voor instructies. En we zijn aan het springen. We gaan er achtjes af moeten komen. Ja, dus nu moeten we er officieel hebben. Dus tegen 2 voor de wedstrijd.
hier weg, vinden we niet. Oei, dat is vaak kapot. Een saltootje, voeten aan. Ja, we doen naast. We hebben een jump en Jump Sky. Dat was eigenlijk alleen maar springkasteel. Ja, pas op, wanneer het verkeerd is, stond in een trampolinepark. Maar ik zei gewoon, als een springkasteel op een bazaar te gaan. Maar dat West-Vlaanderen hebben dat niet, deze kijk. En dat was wel gisteren, maar je trap gezien. Oh, het was hier een filmpje op het park, rond te draaien, daar een park in Struise, ook, maar goed, zwart. Kijk hier ze nu, wat hebben we erin weten? Nee. Kijk hier een keisje, lekker warm. Ja, van onze burgers met een broodje en een taloren met beters en met een iced tea. Maar hoe gaan we dat reed doen? Natuurlijk een barbecue. Ik ben eigenlijk niet zitten naar voor een barbecue meester, maar ja, we gaan dat hier wel een keer proberen. Kijk, een chic barbecueetje, dat is een valise. Maar we gaan een keer gaan proberen te steken. Het was zo blijkbaar stufgoed moeten branden, maar ja, kan ik er eigenlijk niet van. Hè. Oei, ja, met een sulfurkrachtje of begin dat goed. Maar de rest moet niet, ook wel mee branden zeker. Hè. Ik ga weer eens een paar sulfurtjes pakken aan elkaar, toen heb je roddere vlammen. 1, 2... Laat tip. Wat hè? Laat tip. Ja, mijn poezen vertrouwt me dus niet. En hij er nog een pil water gezet voor moest het mislopen. Dus dat het misloopt, zeg ik in de douche, die moet ik even eten. Ah! Kijk, brandweer, Charles. Mijn valiezen staan in brand. Nee, dat is ietsje te veel, denk ik, hè? Niet? Te veel. Maar ja, kijk, en toen moet je dat hier opleggen, ai. En nu moeten we dat is niet hoe dat moet, hè? Nu moeten we er burgers bakken. Hoeba. Hey, het is goed bezig, hè? Heb je dat wel eens hoe dat moet, hè? Oh, die rooster is aan het smelten. Shit! Ah! Ja, water. Nee, water is voor de mietjes. Die rooster is hier aan het smelten. Kijk, dat is al heel zwart gebladerd. We gaan eventjes 4 laten nawatten, niet? En hoop dat het niet in zijn tent maait. Dat is te veel vuur. Alles komt uit, hè? Dat is niet zeker. Ja, moet ik stoppen met filmen? Ja, als het stof met filmen, want dat het misloopt, dan zie je het tenminste niet. Hè. Maar ik ga er vertrouwen in. Hè. Ik zeg, hoe pees je goed, hè? Ik zeg, ik moet de barbecue bij hun ertussen komen doen. Maar ook niet, ik ben naar druk. Dan stop maar. Jo, gasten, het is hier nu het laatste van de vlog, maar wow, nog niet wegklikken. Ik heb hier een kooltje met chocola. Marshmallows, en nog een hele zak marshmallows. En hier een barbecue. Kijk, dat is kooltje met chocola moet hier staan. Dat is gewoon smaal en ik heb twee marshmallows en doppen. Maar we zien dat we hier een kampvuur in en dat te klein is voor marshmallows te roosten. Ik heb ook 2 keisen, we gaan hier boven deze marshmallows roosten.
Het is een geurkist, dat is citronella's, dus onze marshmallows gaan bij en dat is citroensmaal. Ja, ik kom genoeg eens even verdweren, wanneer ik dat 4 hang steken. Wanneer ik met 3 sulfurs, ik zie dat heel zitten. Ik heb er weer een klein beetje benauwd, omdat het maar 4 is, maar ja, we verstaan dat, gast. Ik ben eigenlijk ook een beetje benauwd, maar ja, we moeten niet zeggen, nee. Gewoon, hup, en hank, take 2, hup, en take 3, hup, en hallo, dat doen. Nu zie je, hopla. En we zijn vertrokken, gast. We moeten dat hier leggen. Oh ja, misschien heeft hij het wel tot een klein papiertje. Maar een papiertje en 4 smitten aan mijn paas verbrand. Maar kom, ja, nu in het donkertijd dat was chic zeker. Oh, misschien moet nog wat. Ja, shit, even paniek in de fabriek, gasten. Ik ga dat hier een keer proberen te leggen. Dat kan maar smelten zeker. Dat kan niet smelten, want dat is er kan niet smelten. Oh, en echt daaronder. Ja, chill. Het ligt erop dus. En toen moet ik dat hier opzetten, maar ik ga nu mijn poes gelijk geven dat dat nog te vroeg is. Paniek. Marshmallows. Oh, ik geef echt niet heel geluk. Ik ga een keer op voor de show een stok in de marshmallows steken. Oh. Mijn poes had dat hier weer een schone vorm bereid en ik ben hier nu weer heel aan het verpersen. Ja, het 4 is verder gedaan. Kijk. Nu kunnen we dat bakken. Hij is nog maar aan het roosteren. Oh, hem smelkt man. Oh, die is toch... Een marshmallow is toen in branden, gasten. Ja, gasten, een marshmallow, dat is alleen voor de vulbak. Hij is heel zwart. Oh, kijk, dat allemaal in orde komt. Ik ga er nog ferm van genieten. En morgen heb ik nog een nieuwe avontuur. Allee, slaap aan, gasten. Ook nog een beetje goed slapen in die tenten. En ik heb ook met een drone mee. Morgen ook in de lucht in met een helikopter. Allee, stel wel bedankt voor het kijken. En tot de volgende keer.